Enkele leerkrachten van Para dreigen met werkneerlegging omdat zij ontevreden zijn over de wijze waarop het schoolvervoer wordt uitgevoerd. Het ministerie van Onderwijs heeft bezuinigd, waardoor 1 bus op de route is weggevallen. Nu moet het aantal leerkrachten dat lesgeeft in Para met 1 bus vervoerd worden. De groep krijgt te maken met een overvolle bus en vaak kunnen niet eens alle leerkrachten mee. De leerkrachten togen vandaag naar het ministerie om hun misnoegen voor de 3e keer binnen 3 weken kenbaar te maken. Als wij morgen geen bevredigend antwoord krijgen omtrent een oplossing voor het schoolvervoer, gaan wij maandag niet naar het werk, zegt Joshua Granooks, vertegenwoordiger van de groep. Vanaf 3 oktober, we hebben het pad van dialoog bewandeld door te bellen, te vragen. Men zegt, het komt goed, er komt de oplossing. Maar het is de 3e week en er is nog steeds geen oplossing. We moeten soms langsrijden en leerkrachten langs de kant laten. Twee mensen moeten op een klapstoel zitten, want er is geen plaats. Anderen moeten op een motorkap zitten, want er is geen plaats. Dus we hebben afgesproken dat als deze situatie vrijdag niet is opgelost, dan gaan we maar niet naar school moeten gaan. Want we gaan zo niet vervoerd willen worden. Dit kan niet. Je moet 45 minuten staan in een bus, want er is geen plaats. Dus ik hoop dat de beleidsmakers die nu kijken en dit zien, dat ze heel gauw vrijdag die ene bus weer inzetten dat we vervoerd kunnen worden. Granooks zegt verder dat de minister en de directeur van onderwijs uitlandig zijn en de onderdirecteur was niet op kantoor. Het vertegenwoordigers van het basis- en VOJ-onderwijs zijn vandaag de problemen weer besproken, zegt hij gebelgd. De buschauffeur zelf zegt hij rijdt al 28 jaar deze route. En voor het eerst maak hij dus mee dat er geen plaats is in een bus dat mensen op een motorkap moeten zitten enzovoort. En nog erbij, de school start 3 oktober en met dit probleem. We willen 1 november dit niet hebben. Het moet opgelost worden. Aldus Joshua Granooks, vertegenwoordiger van de groep. Enkele leerkrachten van Para dreigen met werkneerlegging omdat ze ontevreden zijn over de wijze waarop het schoolvervoer wordt uitgevoerd. Het ministerie van Onderwijs heeft bezuinigd, waardoor 1 bus op de route is weggevallen.